Partner van Toes in Limburg is Intratuin. Welkom terug bij Thuis in Limburg hier vanuit de Intratuin in Remun. En het is hartstikke gezellig hier op de bank. En dat heeft alles te maken met onze artiest van vandaag. Niemand minder dan Fred Loret. En dan worden er gelijk een paar helemaal gek hier. Maar... Volledige extase. Ja. Fred, welkom. Hallo. Leuk dat je bent. Geboren en getogen Amsterdammer. Ja, leuk. Wat is er speciaal aan Amsterdam? Ja, weet ik. Nou, de gezelligheid, de flauwekul, de gein, weet je wel. Het mensenstadje. De humor? Ook. Gein en ongein natuurlijk. Ja. Daar ben jij het voorbeeld van. Bij jou is er Dat altijd kan, gein en ongein op de bühne. En tegelijkertijd ook nog, hè? Niet in één keer, nee, dat doen we meteen hop. Echte Jordanees, of hoe noemen ze dat? Nee, toevallig. Nee, dat denken de mensen wel. Maar ik ben helemaal niet in de Jordaan geboren eigenlijk. Ik ben van Slotervaart. Slotervaart. Ja. En toen, De achterbuurt. Ja, en toen verkast naar de Oude Meer. Ja. Recht tegenover, je weet wel, Ja, Ajax. de meer van de club. Een beetje voetbalfan? Nee, Niet? helemaal. Nee, ik ben meer van het vogeltje pik. Het dachten. Lekker in de kroeg. Ja, even zo, paaltje mikken, een biertje erbij, een beetje communiceren. Ja, ik ben niet zo van de massa en dat doe je niet goed, weet je wel. Nee. En dat van achter de goal. Ja, daar heb ik niet veel mee. Het rare is, als artiest treed je ook heel veel in het Limburgse op. Ja, ook. Heel bekend, ook met je groep Fred Loret en de In de Copacabana. Copacabana's, ja. Ja, jij spreekt jongens. het toch veel mooier uit? Zeg nog eens. De Copacabana's. De Copacabana's. Ja, Geweldig. briljant. Maar waarom die vraag uit Limburg zo sterk? Ja, dat weet ik. Misschien vinden ze het net wel leuk om eens een keer wat anders te hebben in de regio, om het zo te zeggen. En dat maakt het dan wel wat gemakkelijk. Misschien ook dat ze zich daarmee kunnen identificeren. Ja. Dat ze niet Want zozeer waar zing je zichzelf... over? Waar zing je over? Van alles leuk en ellende en de besodemieterij en noem het maar op. Ja, alles wat het leven interessant maakt. Ja, pinnen zonder geld. En zo. Ja, je bent een goed voorbeeld. Ja, dat is mij wel op het lijf van zijn leven natuurlijk. We zijn artiesten, weet je wel. Ja. Wij doen het allemaal van de grijpstuiven en de boterham met pindakaas. Ja, als ik dat pak Ja. zie, dan denk ik van, nou... Tweedans. Er zijn een paar raampjes aan te pas gekomen daar in Amsterdam. Nee, gewoon via eBay. Via eBay.be. E-buy. Ja, daar hadden ze dan nog. Hey, je zegt, ik geef niks aan voetbal. Toch heb je samen met de Copacabana's een heuse EK Voetbal 2012 act gehad. Klopt dat? Nee, die was veel vroeger. Die was vroeger. Ik hou van Holland, bedoel je, dat liedje? Ja. Ja, maar die was al vanuit de tijd tot Edgar Davids. Edgar Davids nog zijn geld verdiende met voetbal. Ja, dus dat is al een tijdje terug. Maar dit was ook pure commercie hoor, pure commercie. We stonden wel midden in de Telegraaf ermee. Dus gewoon al die kanjes, weet je wel, die allemaal moesten insouwen. En wij dachten van, weet je wat, de bal is rond. Ja. En of die rond was, hij stond gewoon midden op de voorpagina halverwege. Ja. Wie zijn jouw inspiratiebronnen? Nou, veel eigenlijk. Veel. Een zekere Elvis Presley. Vind ik moorddadig mooi, die jongen. Die hebben strot. Die kennen we wel. Ja. Ik kwam ook uit een klein buurtje ergens, weet je wel. De identificatie is een beetje gelijk. Ja, ik begrijp je. En ook hij had een lekker wijf trouwens. Maar, en ook andere dingen. Engelbert Huppelding. Mooi, zingen en zo. Maar ook Nederlandse zangers. Zoals ze zijn de Willy Alberti. Ja. Weet je wel? Good old Willy Alberti. En ik hou van alles met een gouden strot. Alles wat goed gezongen is en zo. En het blijft doen. Ja, dat vind ik mooi. En ik ben graag bij de mensen. Dus alles wat met mensen te maken heeft, vind ik ook prima. We hebben je straks al gehoord, fantastisch. We gaan je dadelijk weer horen. Maar als mensen nou denken van... Hey, die Fred die moeten we boeken. Die willen we hebben voor ons feest. Waar moeten ze zijn? Heb je een website? Ik doe alles wit hoor. Met de vaarverklaring. Ik zie het aan je pak. Allemaal smetteloos. Ja. Smetteloos. Gewoon bij de boekingsbureaus. Gewoon kijken op het internet. Ja.
Fred Lorette. Mag ik een reclame maken? Ja, hier wel. Oh, Jive Music Service. Zijn de baas over wat ik mag en niet mag. Kijk, dus als u hem wilt boeken, dan weet u waar het moet zijn. Dat is de enige artiest tot nu toe die zo'n fanschare mee heeft genomen. Ja, dat zie je normaal alleen bij Fransje Bauer en zo allemaal. Ja. En ik heb dat ook vandaag. Top. Schitterend hier in de Bloemenperk. Ik ben toch benieuwd. Ik wil jouw microfoon heel even lenen, want ik wil van de dame hier naast me weten. Wat is er zo leuk aan Fred Lorette? Ja, ik kan leuk de tekening voor ik kan leuk die goed zingen. Kan hij goed zingen? Ja, vind jij dat ook? Ik ben een grote fan. Hele grote fan. Kijk, je hoort het, hè. Het is fantastisch. Onvoorstelbaar. We hebben een verrassing voor jou. Want deze twee dames hier, die grote fan van jou zijn... Ja. die hebben een cadeautje voor jou. En diegene die naast jou zit rechts heeft ook wel... Dames, geef het maar mij? even door. Ja. Kijk, Fred, ik hou het even vast. Maak even open. Ik ben wel benieuwd. Kom maar, schat. Kom maar, dankjewel hoor. Ja, laat even Liefdesbrieven. kijken. Liefdesbrieven, Oh, ja. een tekeningen, jongens. Kijk hier. Een hele mooie tekening, Fred. Met de tekst van mijn volgende liedje. Ja. Ook nog. la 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 la. Ja, alleen de L is vergeten. Oh nee, daar staat hij, daar staat hij. Laat heel even kijken naar onze cameraman. Heb je hem? Kijk, Ja, mooi. dit is toch briljant. Ja, daar mag voor geklappen. En de volgende? Top. En, Maak ik hem even open? Ja, die moet ik even openmaken. Oh, dat is een liefdesbrief. Die moet je thuis openmaken. ik doe deze in mijn binnenzak alvast, ja? Zo, even wegsteken. Want voordat je hem weet zijn er kleine kapers op de kust. Mag ik hem nog een keertje vouwen? Je bent het zo kwijt, weet je wel. Je bent het zo kwijt, hier een enveloppie. Het lijkt wel alsof ik al gezongen heb. Weet je wel. In de voetbalkantine. Net zoals al die andere populaire zangers hier uit Limburg. Kijk. Oh, kijk daar, een huisje. Kijk die hartjes allemaal, Een Fred. huisje. Laat hem heel even kijken weer. Een huisje met een tuintje en een bloemetje. Nou, dat is mooi. En kijk daar, Amsterdam heeft ze eronder. Oh nee, dat is je naam, Mirjam. Oh, dat Mariam. zei je. Mariam. Ja. Lekker. En voor een hartje dan ook nog. Ja. Een gebroken hartje is dat toch niet, hoop ik, hè? Nog niet, nog Het niet. feest moet nog beginnen, jongens. Ja, want jij zult wel een Casanova zijn, of niet? Nee, ik ben super gelukkig getrouwd. Fred Lorette is getrouwd. Zeker. Ik was 18. Ik was 18. En zij? Ik was op een vakantie in Lorette de Mar. En toen heb ik een beetje, zoals de meeste Nederlandse artiesten dat doen, een beetje scheve schaats gevaren. En dan hang je erin met je goed verzoen, weet je wel. Ja, zo gaat Ze het. doet het niet voor het geld, hebben ze gezegd. Oh, kijk hier, een huisje. Een jongen met een petje op. Ja. En iets. Laat nog even kijken naar de camera. Een wak. We hebben breed beeld, dus dat scheelt in dit geval. Oh, dan kan ik de envelop ernaast houden. Kijk, dat is wel gevuld. Ja, dat is Heel fantastisch, goed. toch? Ja, fantastisch, jouw fans. Mooi, jongen. Van, Ik zweet ervan. Ik moet dadelijk weer naar de fysici. Om het allemaal de poeder in zo. Nee. Het gaat erbij, hè? Dankjewel. En dan denk ik, dames en heren, dat het hoog tijd is dat we Fred laten doen waar hij het allerbeste in is. Ik ben Dat er is stil van. Zingen. Dames en Zing heren in de thuis, rem. hier is hij dan. Fred Lorette. Even dippen. Kom erbij staan. Mop. Het best van de mensen hier weer vandaag bij Internet Tuin in Roermond. Die zouden een feestje willen bouwen natuurlijk. Freddy bellen. Dag, juffrouw. Op vrijdag is weekend en als je van pret bent, kom naar de feestenten van vaders te klaar. Begin maar te spelen, we smeren de keulen, zeggen ra ta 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 ta. Zo gaat hij lekker, dit wordt hij steeds gekker. Waar zijn die handjes op elkaar? We sneden de keulen, het zijn er al vele, zeggen ra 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 ra.
Stop maar even met bloemen water geven. We zakken even door de knietjes, jongens. En we doen met z'n allen. Jullie! Live gezongen! Freetje, ja. De fans zijn nog zeer onder de indruk van het optreden van Fred Lorette. Is bijzonder populair. Datzelfde geldt trouwens ook voor mijn collega Patrick Smeets. En die ging langs de snelweg kijken voor de rubriek Alle remmen los. Jullie gaan op vakantie, of niet? Ja, Althans, zo ziet het eruit. Waar komen jullie vandaan en waar gaan jullie heen? jawel, ik kom uit Tilburg. We zijn vanochtend vertrokken om 8:30. En waar gaat de reis heen? Frankrijk, Frankrijk. Zuid of? Tour de France. Jullie gaan de Tour volgen? Nee, wij gaan een Tour de France doen. Oh. Wij trekken. We beginnen hier in Luik. Oké. Daar stappen we even uit en dan gaan we even rondkijken en ons oriënteren. Of dat de moeite is om dus wat meer tijd aan te besteden. Mhm. Mocht het zo zijn dat het ons heel erg bevalt, dan zoeken we een camping in de buurt en dan komen we een paar keer terug. Oké. En dan gaan we verder. Dus jullie gaan echt op de Bonnefoy, zeg maar? Op de Bonnefoy. Nou, leuk toch? Ja, zeker. Maar is dat iets wat jullie elk jaar doen? Of is dit voor de eerste keer? Dat doen wij elk jaar als we daar toe in de gelegenheid zijn. Oké. We gaan ook wel naar Italië, want daar hebben we een dochter wonen. Dus. Oké, jullie zijn dan ervaren reizigers. Ja. Plus jullie zijn een beetje op leeftijd. Mag ik best Ja. zeggen, toch? Ja, mag ik dat zeggen? tuurlijk. Nou, ik ben Ja, dat mag ik gepensioneerd. zeggen. Nee, en ik weet dat mensen die wat ouder worden, dat die steeds minder behoefte hebben aan allerlei spullen en dingen. Je ziet allerlei auto's die tot de nok toe volgeladen zijn met ik weet niet wat allemaal. Dat hebben jullie dus niet, is mijn conclusie dan. Vol, hè? Ja, valt dat toch tegen dan? Nou ja, gewoon spullen die je op reis nodig denkt te hebben. Kleding en wat etenswaren en zo. Dus Ja. voor de hoogste nood. En En- dus kopen we gewoon onderweg. En is het meer kleding of meer etenswaar? Meest kleding en wat spulletjes. Je stoelen, je tafel. Maar kunnen we even bed. kijken? Ja, natuurlijk. Het is een heel klein campertje, maar heel praktisch ingericht. Dus 's avonds wordt hij omgebouwd tot een dubbel bed. En overdag zetten we daar een tafeltje aan. Hè. Nu stoppen we maar gewoon voor een kopje koffie. Mhm. Maar daar doen we het mee. En dan hebben we nog een luifel en dan gaan we buiten zitten als het mooi weer is. Oké, want deze kun je helemaal neerklappen en daar lig je dan op. Ja, Ja, dus dat is, voor 2 man is dat prima. prima. Ja, ijskasten zie ik al. Een koelkastje is- en wat spulletjes. Zijn dat er nou 2 of is dat een ander Nee, ding? dat is een kastje voor technische spulletjes. En je hebt nog een boordaccu waar je een verlichting hebt. En sluit hem aan op een camper. We gaan altijd op een camping staan, sluit hem aan op het stroomnet. En dan zodat heb je je alles wat je nodig hebt. Ja, zodat je dingen kunt aansluiten, tv'tjes en Ja. noem het maar allemaal op. Ja.
Sorry? TV niet. Nee, die gaat niet mee. Alleen boeken. Alleen boeken? Vakantie lezen we en scrabbelen we. Ja? Ja. En mevrouw puzzelt nog veel. En we hebben fietsen bij, dus we gaan ook een stukje fietsen als het kan. Ja, inderdaad. Die zitten achterop. Dus als de camper eenmaal staat, dan blijft hij ook staan voorlopig. Nou, nee, wij trekken hebben we al gezegd. Dus als we echt een mooie plek hebben waar we ook kunnen fietsen, dan. Maar dan doe je ook alles met. Ja, dat bedoel ik. 1 of 2 dagen en dan doen we alles waar we kunnen. En liefst met de fiets dan natuurlijk. En met de fiets. Hallo! Hallo! Mag ik even wat vragen? Jazeker. Nou, ik weet niet of u al kunnen verstaan. Vertel. Door de helm heen. Gaan jullie ook op vakantie? Ja. Oh, Nee, lang weekend weg. Lang weekend? Ja. En waar gaan jullie heen? Luxemburg. Oh, dus niet zo heel ver. Nee. Is bij jullie nou de reis belangrijker of waar je uitkomt? Waar we uitkomen. Ja, toch? Ja. Want jullie zijn met een man of 15 op de motor, zie ik. 17. 17, sorry. Ja, 17. Je hebt even misgeteld in de snelheid. Nee, dat kan. Of er moet er al 2 gecrashed zijn, maar... Niet dat je gezien hebt. Nee, niet gezien. En hebben jullie dan een huisje of zo waar jullie allemaal in gaan? Tent. In de tent, ja? Ja, wij moeten in de tent slapen. Oh jee. Dus, en twee per tent? Want ik neem aan... Nee. Zoveel vrienden heb ik nou ook niet. Maar meestal 1 man, een heel klein tentje erbij. Dus, ja. Want je bent natuurlijk heel beperkt in wat je kunt meenemen op zo'n motor, hè? Ja. Alles is mini. Ja. Zelfs een klein tubje tandenpasta, klein tubje zeep. 1 onderbroek, 2 paar sokken. En een gum, hè? ja, dus daar hou je wel degelijk rekening mee. Ja. Ik zie hier, er staat een heel reisschema, echt van afslag tot afslag. Dat heeft iedereen bij zich. Dat heeft iedereen bij zich. Kijk, want het kan ooit zijn, bijvoorbeeld als er daar een keer iets fout gaat. Bijvoorbeeld als ik nou ineens een stuk kom te staan en ik ga langs de weg. Ja. Oké, dan stoppen ze wel, maar bijvoorbeeld raak ik er eentje kwijt. Dan hebben we dus altijd een telefoonnummer. En dus daar waar je altijd iemand kunnen bereiken. Maar er komt ook nog een volgwagen. Dus als er daar volgwagen? Serieus? Ja. Als er daar eentje met dat is net de Tour dit. Ja, nee, kijk, en dan wordt dus... Maar die heeft ook reservewielen bij zich en zo? Nee, dat dan niet. Er staan de motor met problemen, dan gaat je op de aanhanger en dan kunnen we in de auto mee of je gaat met iemand anders mee op de motor. Dus, goed geregeld? Dus, ja, dat is allemaal goed geregeld. Ja. Dus, er is niks mis mee. Ja. Ja, met collega Patrick Smit zijn we aan het einde van deze Toes in Limburg hier vanuit de Intratuin in Remun. Morgen hebben we weer fantastische gasten met Joey Ferré, bekend van Saturday Night Fever. Verder hebben we Tom Haver als artiest en we hebben het VVD-icoon uit mijn eigen Venlo, maar voor heel Limburg uiteraard hebben we gedaan voor Mark Verrijen. Morgen in Thuis in Limburg. Bedankt voor het kijken en Geert tot morgen. Hoi, zwaai even, zwaaien, ja. Partner van Toes in Limburg is Intratuin.